Vandaag is de belangrijkste dag van het toernooi. We spelen tegen de Duitsers. Annika en ik kunnen niet meedoen. Nee. Maar we hebben iets voor ons teamgenoten gekocht. Zodat ze het extra goed gaan doen vandaag. We hebben dus een kleine verrassing. En dat gaan we nu even bij het ontbijt neerleggen. Ja. Zijn jullie klaar voor de Duitsers? Ja, we gaan ze pakken. Yes! Oké, nou, volgens mij doet het. Wij hebben even de camera overgenomen van Tess. Say hi. Hi! En ja, vandaag spelen we tegen Duitsland. Die gaan we pakken. We spelen niet alleen, we winnen vandaag. Die keer jouw bravos essen. Essen. En we gaan straks even yoga. Dan zijn we, als het goed is, helemaal klaar voor. Let's kick some ass. Hey Larissa. Larissa heeft er ook zin in. Oh, ik geloof dat ik daarheen moet. Dit gebeurt dus zeg maar elke dag hier. Dus we gaan. Ik sta dus tussen alle toekomstige Duitsers. Hey, toekomstige? Ja. Deze meiden gaan allemaal volgend jaar bij Duitsland spelen. En we spelen vanavond ook tegen Duitsland. Dus hebben jullie er zin in? Niet bij Duitsland, hè? In Duitsland. Ja, oké. Okay. Niet voor Duitsland spelen. Nee, toch niet? Hebben jullie er zin in? Ja. Ja. Mm-hmm. En zenuwachtig omdat jullie tegen misschien nieuwe teamgenoten gaan spelen? Nee. We gaan ze gewoon pakken. En hoe is het met jullie Duits? Ganz goed. Ganz goed. Niet zo slim. Dat is niet zo erg. Prima. Nee, ik heb gisteren met Jill gesproken die zei dat was slecht. Nou, je kan je wel redden. Ja. Kijk, mooi. Maar als we maar wel gewoon even braadworst eten vandaag. Ja, braadworst. Ja. Om onze kopjes leeg te maken gaan we dus nu yoga. Ik ben benieuwd. Ik ook.
tafel. Zie je jezelf daar zitten. We hebben net de wedstrijd verloren met 1 doelpunt verschil. Echt zuurder kan gewoon niet. Maar we willen wel even zeggen dat we heel trots zijn op ons teamgenoten. Want ze hebben het echt ontzettend goed gedaan. Ze hebben het ontzettend hard gevonden. Duitsland heeft, was het vorig jaar? Oh, kijk aan. 2 jaar geleden is Duitsland tweede geworden op het WK. Tweede, hè? We staan nu gewoon... Het is een supergoeie ploeg, dus het is echt knap wat we vandaag gedaan hebben. Geen schande. Nu is het echt ontzettend vervelend. Alleen morgen wel, dan staan we er wel weer anders tegenover. Ja, dus we mogen nu nog even balen en morgen spelen we waarschijnlijk voor plek 9 en 10. Ja, en dan gaan we er weer voor. Yes. Rink, wat vind jij ervan? Ja, kut. We hebben verloren. En ja, we hebben wel echt super goed gespeeld. Ik ben super trots op wat we neergezet hebben in deze wedstrijd. Maar het was gewoon net niet. En we hebben wel vaker net niet, maar deze net niet. Ik vond toch wel kut omdat je daar gewoon gelijk uit ligt. Dus nu weer ons opheffen voor morgen voor plek 9 en 10. En onze laatste jeugd WK. Ja, laatste jeugd inderdaad. Dat is ook wel gek. Ja. Als je nog niet in het Nederlands team komt, is het gewoon je laatste wedstrijd voor Nederland ever. Dat is best wel raar. Ja. Chillen en weer op de gang. Maar het is best wel, het is